hekel aan heksen. Ze hebben ook een hekel aan mij. Ze doen wel alsof ze je aardig vinden. Maar ik prik er echter dat gegogel heen. Je vader heeft me zoveel over je verteld. Jij en ik gaan vast beste vriendinnen worden. Het is eigenlijk best wel leuk om je eindelijk te leren kennen. Papa, die stomkop. Die heeft niet door dat gegogel is. Hij zegt dat we ze allemaal een eerlijke kans moeten geven. Hij denkt dat we ze allemaal een eerlijke kans moeten geven. Eerlijke kans, mijn reet! Weet je wat voor eerlijke kansen heksen een tijdje geleden gaven? In de middeleeuwen. Ze bonden een dikke steen aan je enkel en gooiden je dan zo de rivier in. Bleef je drijven, dan was je een heks. Zonk je, dan was je dat niet. Vanavond gaan we er weer naar zo eentje toe. Papa zegt dat het haar eindelijk wel eens een keer kan zijn. Grootste tekst van allemaal, ja. Mama zegt dat papa nog nooit zo diep is gezonken. Ik wil niet dat papa zinkt. Ik moet zinken. Weet je, ik stond er met mijn neus bovenop toen ze begoochelde. Ik stond er gewoon recht voor. Ik zag het met mijn eigen ogen. Een hapje, een drankje, een lachje, een kaarsje en poef. Weg was hij. Weg. Alsof hij nooit had bestaan. Alsof hij nooit mijn papa was geweest. Ik wil niet dat mijn papa verdwijnt. Je heks moet verdwijnen. Als ze drijft, dan is ze een heks. Als ze zinkt, dan is ze dat niet.